jongens en famkes. Hier binnen we weer met uw Sinterklaasjournaal. Ja, Sinterklaasjournaal. En het wordt heel spannend volgens mij. Heel spannend. Ja, ik ga jet dat Sinterklaas hier een secretaresse had en een kantoor in Kolmersweg. Een kantoor? Ja, Wat voor kantoor dan? hier vlak op een hoek bij Verzeggeren. Nou, dan moeten we daar maar even heen rennen. Nou, zullen we er even zien. Maar Maar zien. zien? Er zit samen de secretaresse hier. Hoe is het mogelijk, ne? Hast u daar van aan? Nee, helemaal niet. Wat bijzonder dat we hier ineens een secretaresse in Kolmersweg gaan. En ik ga jet, ze had aan contact met Sinterklaas op de stoomboot. Die zal hierheen bellen. Ik ben heel benieuwd, Willem, wat dat worden zal. Ik ook. Zeg, Piet, heb jij het telefoonnummer van afdeling Sinterklaaszaken van Kolmerswaag voor mij? Sinterklaas, ik ga het even voor u regelen, maar ik ben even met andere dingen bezig. Ja, nee, ik heb het nu nodig, want ik wil even bellen. Sinterklaas, ik ga iemand voor u regelen die het kan regelen, denk ik. Ja, doe maar. Oké, kom eraan. Ja, hallo. Het is met Sinterklaas. Oh, hey Sinterklaas. Wat leuk om weer eens wat van u te horen. Ja, met de gemeente toch? Juffrouw Ans was het? Ja, Sinterklaas. Het is met juffrouw Ans van de gemeente. Ja, zeg, de intocht is binnenkort weer. En ik denk, ik bel even. Ik heb een minuutje over. En ik wil even weten van hoe de zaken ervoor staan. U maakt zich zorgen, Sinterklaas? Nou, dat hoeft toch helemaal niet? Denkt u dat de mensen in Kolmerswaag niks kunnen organiseren? Nee. Hoe denkt u dat alles geregeld is? De boot is weer geregeld? Alles is geregeld. Natuurlijk de boot ook. Ja. En de rondrit met meneer Geert, is dat ook weer rond? Ja, natuurlijk heb ik ook contact gehad met meneer Geert. Meneer Geert mag niet missen. En de rondtocht door het dorp komt helemaal goed. Oh ja, nee, dat is wel heel fijn, want ik mag graag met meneer Geert onderweg. En de treidwarpen. Ja, Sinterklaas, de Treedwarpen is ook geregeld, hoor. Ja. Ja, want daar hebben we toch de kinderen weer. Dat is toch het feest op zich. Ja, Sinterklaas, de Treedwarpen is helemaal verbouwd. Hè, speciaal voor uw komst. Nou, ze zijn helemaal klaar voor het kinderfeest. En het Pieterhuis zoals vorig jaar, heb ik begrepen dat niet doorgaat. Dat zou iets anders te doen zijn, want dat was wel ontzettend mooi hoor, dat Pieterhuis daar in Veenklooster. Nee, helaas Sinterklaas kunnen we daar dit jaar geen gebruik van maken. Ze zijn aan het verbouwen. Nou, heel veel succes dan met de laatste zaken regelen en dan zien we elkaar volgende week. Ja, tot volgende week Sinterklaas. Dag hoor. Nee. Ik vraag mij af of dit zo wel goed komt.